在刚刚我们公司的媒体机构是不。Buona sera a contatto e tocca con il contatto, Pull out! Out! En natuurlijk, hij is nu niet hier, maar we zitten nog wel een beetje. Nu zijn we een beetje in gedachten bij hem, zoals hij vermoedelijk de ganse dag in gedachten jongens. Slap maar even. Ik eigenlijk, want dat is ook een hele belangrijke persoon. Nee, dat is toch even de penautomaat.
Eigenlijk moet ik zeggen, als we dat een half jaar gerooien zouden hebben, dan denk ik dat dat niet goed ook gerooien. We zijn op concours gegaan omdat het eenmaal hoort bij de LBT. Als we bedenken dat we 4 jaar geleden lid worden van de LBT, 3 jaar geleden, bijna 3 jaar geleden, overgingen op trompetten, van klaroenen op trompetten, 2 jaar geleden, of vorig jaar eigenlijk zelfs, 1,5 jaar geleden, de tamboers nu trommen kregen, dan hebben we toch wel een aardige verandering binnen de drumband metgemaakt. Met als super hoogtepunt moet ik zeggen, dit Limburgs kampioenschap. Even John naar voren, mag ik even Nick naar voren. Er zit een hele top tussen, maar Ja, dat maakt niet goed. Dat maakt niet goed. Maar goed, de kust. Geldt uiteraard ook voor Lambert. Maar op dit moment, John als leermeester, degene die toch de zaak geleid heeft tot dit Limburgs kampioenschap. John, een heel erg dankjewel is op zijn plaats en uiteraard ook een proficiat. Dank u wel. En Nick als leider en een beetje als symbool van de drumband, daar is de drumband in zijn totaliteit in geëerd. Maar we doen het bij Nick. Nick wat die betreft ook proficiat. Ik wil de meisjes allemaal bedanken voor het prachtige counteren. Het is de eerste keer gedaan, dus is het wel gedenkt. Ook allemaal bedankt. Omdat het gaat praktischer werk, dadelijk hier achter het buffet, werden de 3 vaten beer vertaald in consumptiebonnen. Dus we komen bij u langs, je krijgt allemaal uiteraard consumptiebonnen. Bedankt en veel plezier nog.